ZVL. Omroep ZVL. Ja, de kerstdagen zitten er weer op. Ik voel het kerstbuffet nog, maar toch staat oudjaarsavond alweer bijna voor de deur. Dan zijn dus ook de oliebollen weer aanwezig. En die kan je blijkbaar nergens beter halen dan hier in Sas van Gent, bij Jan van Nuet. Dat gaan wij eens even proeven. Voor de beste bol van Zeeland komen de mensen graag naar Sas van Gent. Sinds ze deze erkenning hebben ontvangen, merkt Jan van Nuet een duidelijke stijging van het aantal klanten die allemaal komen voor deze oliebollen. Vorig jaar ook al, waren we ook eerste, nu weer. En ja, het is wel drukker geworden, dat moet ik wel zeggen. En vooral de weekenden, daar worden de Belgen, ja, dat tikt wel aan. Naast de klassieke oliebol en krentenbol staan er ook steeds meer alternatieven op het menu. Toch blijven de klassiekers het meest populair. Ja, vooral de krentenbollen. En de Belgen willen vooral de gewone, zonder krenten. Okay. En ja, die lopen het beste. Ik las ook over de Dubai-bol. Wat is dat precies? Ja, dat is een luxe bol. Die zijn net wat groter dan een normale bol. En die is gevuld met pistache. En ja, er zit dan een speciaal deeg in, Turks deeg. En ja, die is ja, echt wel een trek. Hoewel Jan elke dag omringd is door deze traditionele oudejaarssnack, staat er bij hem maar één ding op tafel op 31 december. Oliebollen. Oliebollen, de gewone klassieke. Gewoon met de krenten. Ja hoor, dus, die nemen we altijd een zakje mee. Ook al kan ik ze bijna niet meer zien. Maar die gaan gewoon mee. Kijk, en de hele familie, jij gaat ook oliebollen eten? Ja, Wat is jouw favoriet nou van wat hier allemaal ligt? de Dubai-bol. Deze jonge kenner helpt al een aardig handje mee in de kraam van haar vader. Ik maak wel eens mee met mijn moeder beslag. Kijk, en over een aantal jaren dan sta je hier gewoon zelf. Ja. Even leek het erop dat deze belangrijke tijd van het jaar voor de familie Huet in de soep zou lopen. Ja, mijn man lag eruit. Dus die heeft 2 dagen in het ziekenhuis gelegen. Dus ik moest even alles overnemen. Ja, maar het heeft gelukkig niet geleid tot de nadelige effecten, want het loopt eigenlijk als een trein, hè? Ja, inderdaad. Gelukkig wel. Jullie zijn natuurlijk nu de beste bol van Zeeland, hebben jullie. Daar zien jullie ook wel echt meer mensen terugkomen. Ja, zeker. Dat zie je toch. Mensen die kijken daar toch wel naar, hoor. Ja, maar vorig jaar waren jullie natuurlijk ook al de beste bol. Toen zijn er wat mensen echt uit andere dorpen zeg maar, hier naartoe gekomen. Overal eigenlijk een beetje vandaan, ook van België, die dat dan gehoord hadden. Die kwamen dan toch even een bolletje halen. En die zie je nu ook weer terugkomen. Ja, zeker. Dus hij blijft lekker plakken. Ja, zeker. Helemaal goed. En dan is het nu tijd voor de enige echte Omroep ZVL smaaktest. Heerlijk. Dat is een goede bol. Lekker hoor. En dan de Dubai-bol. Ja, ik ben hier toch wel benieuwd naar hoor. De Dubai-bol. Kijk hoe die eruit ziet. Oh. Dat is een goed gevulde bol hè. Kijk eens aan. Nou, daar gaan we dan. Het is geen bol als je schoon wil blijven denk ik. Maar... ja, dat is een 10. Dit is gewoon een 10. Heerlijk. Kijk. Een Dubai-bol. Heerlijk. ZVL. Omroep ZVL.